This will be the day. Iedere uitgever die ik spreek, die hebben een soort arrogante uitstraling van ja, wij zijn nou een uitgever, wij hebben nou eenmaal krantpapier, is nou eenmaal gaver en oh ja, we moeten ook iets digitaal, want het is allemaal zo moeilijk. Weet je wel? Dan denk ik van ja, met die attitude, geen wonder dat je er allemaal aangaat. Ja, dus wij geloven dat je met de klant mee moet groeien in dienstbehoeften en niet per se zeggen ja, het is 200 artikelen per dag of anders is het niks. Dat is gewoon een beetje een ouderwetse manier van denken. Bloggers zijn heel erg belangrijk in het stuk content, denk ik. In het stuk content, digitale content voor op je site, voor in je blog. Met elkaar moeten we risico's nemen, dus ik vond het ook wel gepast om op zo'n evenement dan ook gewoon een risicovolle sessie te hebben. En dan kijken we wel, misschien loopt iedereen met een glimlach de deur uit. Of men is hevig teleurgesteld en gaat direct aan het bier.